dan iets heel anders. Over precies een week zijn de gemeenteraadsverkiezingen. En de landelijke partijen doen natuurlijk mee. Maar het draait voor een groot deel om de lokale partijen. Ze zijn bij elkaar opgeteld de grootste deelnemer aan de gemeenteraadsverkiezingen. De lokale partijen. En de verwachting is dat ze het over 1,5 week opnieuw goed gaan doen. Ja, het soepie is favoriet. Lokale partijen hadden al veel zetels, maar dat gaan er nog veel meer worden. Opmars lokale partijen zet naar verwachting door, ook in Medemblik. Blijft raar dat de NOS Medemblik altijd los noemt, toch? Energieprijzen door het dak, ook in Medemblik. Morgen gaat in Nederland de klok weer 1 uur vooruit. Ook in Medemblik. Oké, maar wat zijn dat dan voor partijen? Hoeveel zijn het er? Hoe lokaal zijn ze? En geldt het allemaal ook voor Medemblik? Nou, om al die vragen te beantwoorden is het tijd voor... Tekstalk. En daarvoor is hier Tex de Wit. Ja, een Tekstalk. Oké, Tex. Talk. Yes. Volgende week zijn er in 340 gemeenten verkiezingen. Nou, de landelijke partijen doen natuurlijk mee. Maar dus ook heel veel lokale partijen. In Pekela zien we bijvoorbeeld Samen voor Pekela. Gezellig. In Huizen heb je Transparant Huizen. Klinkt als een grote Serious Request actie. Nou, in Nieuwkoop kun je stemmen op Natuurlijk Nieuwkoop. En op hun website staat er een soort slogan onder. Kijk, als alles eenvoudig was, dan hadden we geen problemen meer. Met daarachter, ja, dat zou mooi zijn. Ze hebben een gesprek met hun eigen slogan. Wat raar dit. Ja, is raar, maar ook cool. En ik dacht, dat wil ik ook. Tekstalk. Hij praat je bij en maakt je blij. Goeie slogan, Tex. Niks meer aan doen. Thanks, man. Graag gedaan. Ja. Dit werkt wel. Dit werkt goed, ja. Ja, toch? Nou, en in totaal doen er volgende week bijna 1000 verschillende partijen mee. 1000? Ja. Ook in Medemblik? Nee, niet in Medemblik. Dat zijn er 7. Maar in Amsterdam bijvoorbeeld kun je kiezen uit 35 partijen. Nou, hier zie je die, D66 en VVD bijvoorbeeld. Maar ook partijen als Eén Wereld, Eén Toekomst, De Vonk, Het Elan, De Stem van Amsterdam, Namens Amsterdammers, Hart voor Amsterdam. Dus gewoon heel veel keus. Wauw. Dus misschien gaat de Stem van Amsterdam namens Amsterdammers naar Hart voor Amsterdam. Ja, dat zou zomaar kunnen. Maar het zijn echt heel veel partijen. Deze heb je ook nog, de Partij voor Betaalbaar Leven. Ja, dat is volgens mij gewoon 1 gast die in geldnood zit. Op de site staat ook sponsors, donateurs, investeerders, filantropen, kom er maar in. En onder het kopje over de partij, versterk ons met raad en daad. En als het even kan, met liquide middelen. Ja, die heeft gewoon geld nodig. Ja, toch? Nou ja, vorige keer waren er in Amsterdam nog maar 26 partijen. Nu dus 35, veel meer. En volgens deze hoogleraar is de drempel om een partij te beginnen gewoon heel laag. Je hoeft er niet zo heel veel over nagedacht te hebben. Je hoeft maar 1 punt te hebben, zeg maar de hondenpoep in je achtertuin. Dat vind ik belangrijk. Dat is eigenlijk voor sommige mensen al een voldoende reden om een politieke partij op te richten. Ja, dat is wel een domme reden, want het is dus je eigen hond in je eigen achtertuin. Hè? Dan zou ik geen partij oprichten, ik zou hem gewoon een keertje uitlaten. Ja. Hey, maar Tex, er zijn dus honderden lokale partijen. Dat zijn er te veel om nu allemaal te behandelen. Maar heb jij opvallende dingen gezien of trends? Ja, zeker. Ja, de namen bijvoorbeeld. Want al die lokale partijen hebben een naam nodig. En daar zie je patronen. Er zijn bijvoorbeeld 132 partijen met het woord belang in hun naam. Zoals Barendrechtsbelang, Culemborgsbelang, Deventerbelang, Harlingerbelang, Rijswijksbelang. Maar in Elburg heb je Algemeen Belang. Ja, precies. Algemeen Belang. Fuck Elburg. Ja, die hebben helemaal niks met Elburg. Nou, en in Nieuwegein zien we dan weer Ieders Belang. En die hebben ook echt een goede poster. Dat is een man met daarachter de nummer 2 of een overleden familielid. Doe iets aan de parkeerkosten. En van die partijen met belang in de naam zijn er dan weer 42 die iets met gemeentebelang heten. Zoals Gemeentebelangen Doetinchem. Die strijden onder andere voor begrijpbare communicatie. Hier, de gemeente communiceert duidelijk en begrijpelijk. Inwoners en ondernemers weten op tijd waar ze aan toe. Ja, altijd fijn om te weten waar je aan toe bent. Precies, helder. Ja, tot nu toe is het heel helder, ja. Nee, de partij Helder, die heb je ook. Oh, oké. Ja, er zijn sowieso een heleboel unieke partijnamen. Dit vond ik zelf de geilste naam. Zo, Soetermeer. Hallo. Zo, Zoetermeer. Waar gaan we naartoe met die Zoetermeertjes? Ja. Zo.
Heeft er meteen zin in. Je hebt ook hele hippe namen, zoals Wens for You. Wens for you. En wat wensen die? Nou, ik kon online 1 standpunt vinden. Hier, Wens for You wil grotere tiny houses toestaan. Grotere tiny houses? Ja. Maar dat zijn gewoon huizen. Ja, maar dit klinkt wel leuker, hè? Ja. Dit is de raarste partijnaam die ik ben tegengekomen. GBBL, Ubach over Worms. Hè? L. Lubach? Ja. Maar dat ben ik. Maar ik heb volgens mij geen worms. Ubach over Worms? Wat is dit? Ja, zo heette ooit een gemeente. Op Saturnus? Nee, in Limburg. Ongeveer hetzelfde. Oké. Ik heb ook nog een begroeting gevonden. Hoi, Zutphen. Hoi, Zutphen. Arjen, jij ook even? Hoi, Zutphen. Publiek? Ja, wel zo netjes. Heel goed. Gaan we naar Blaricum. Daar hebben we het geluid van Blaricum. Het geluid van Blaricum? Hoe klinkt dat? Ja, spannend. Laten we even luisteren. Het geluid. Jeetje, doe even normaal, joh. Mag ik het geluid raden? Ja? Volgens mij is het iemand die boos wordt omdat er een golfballetje tegen zijn bureau knalt. Ja, helemaal goed. Yes! Oké, tekst. Lekker. Er zijn dus heel veel partijen, maar heb je ook naar de kandidaten gekeken? Ja, daar heb ik ook naar gekeken. Er staan in totaal bijna 62.000 mensen op de kandidatenlijsten. Nou, die heb ik allemaal doorgenomen. En 1 naam wil ik eruit lichten, namelijk Jan. Want Jan komt op die lijsten het allervaakst voor, 1344 keer. Zo? Dat is grappig, want landelijk heten ook niet zo heel veel politici Jan, toch? Nee, even kijken. Jan Marijnissen heb je. Jan Pronk. Ja. Jan Struijs van 50PLUS. Nou, dat... Ja, verder weet ik het ook niet, nee. Nee, op de tweede plaats staat trouwens Peter, 866 keer. En op plek 3 Hans. En Tex, hoe zit het met de vrouwen? Met de vrouwen? Ja, prima. Niet echt nieuwe ontwikkelingen. Maar steeds getrouwd. En natuurlijk, je kijkt wel eens rond en je hebt wel zo'n avond dat je iets te veel... Nee, Tex, nee. Ik bedoel het niet. Nee. Ik bedoel met de politici. Welke vrouwennaam komt er het vaakst voor? Ja, tuurlijk. Hey, ik kan ons wel even het lijstje verder gaan tot de eerste vrouwennaam. Ja, leuk, ja. Ja? Nou, komt-ie. De meest voorkomende namen zijn Jan, Peter, Hans, Henk, Wim, Paul, Jos, Frank, Kees, Rob, Johan, Bert, Erik, Jeroen, Frans, John, Gerard, Pieter, René, Bart, Marcel, Willem, Mark, Tom, Piet, Theo, Maarten, Bas, Martijn, Martin, Jaap, Tom, Ruud, Robert, Gerrit, Ronald, Marco, Richard, Ad, Harry, Sander, André, Niels, Arjan, Joost, Dennis, Patrick, Herman, Karin. Wat erg, dit is toch idioot? Ja, hoezo heet die gast Karin? Ja. Nou, ik heb ook nog gekeken naar waar kandidaat-raadsleden wonen. En de meeste gewoon in Nederland, maar niet allemaal. In Woerden bijvoorbeeld staat iemand op de lijst die woont in Wenen. En Bernie van den Berg van Breda Beslist, die woont in Texas. Wow. Howdy, er moeten in Breda meer saloons. Ja, dat is Bernie. Ja. En René Berenpoot van het CDA in Wassenaar, die woont in Abu Dhabi. Oh, die zal wel snel terugkomen dan. Ja. Aparte naam trouwens, Berenpoot. Ja, vind je? Want ja, er doen er nog 3 mee. Oké, dus 4 berenpoten. Eigenlijk doet er dan 1 beer mee. Nee, veel meer, 20 in totaal. Oké, dus er doen heel veel beren mee. Nou, dat valt mee. Er zijn 8 beren. Ja, dus dit is het zo'n beetje, Arjen. 1000 partijen en 62.000 kandidaten om uit te kiezen volgende week. Ja, en heb je nog advies voor de mensen? Ja, zeker. Ja, of je nou voor een landelijke partij gaat of een lokale, een Jan of een Karin, ga in ieder geval stemmen. Dus ik roep iedereen op. De gewone man, senioren 's-Hertogenbosch, Hengeloze burgers en Mie Hellemonders in ons dorp of anders in heel de stad. Of je nou Bas heet of Emilia, Rosa of Bob. In ieders belang. Voor ons. Voor elkaar. Doe slim. Wees wijs. En dus niet hardleers. Wees gewoon gedreven. Leef positief vooruit. Hoe? Een combinatie van durf en lef. Met oog op hoop.
met gezond burgerverstand en een brede horizon. Doe mee. Wij putten hier moed uit. Pak de verbinding. Hop, samen verder. Samen één. Samen vrij, echt en puur. Met pit, nieuw elan. Ronduit open en met stip op 1. Vanuit de kern van jouw hart. Wij gaan hier naar het stemlokaal. Helder? Helemaal helder. Helemaal helder. Dankjewel, Tex de Wit. En tot zover.